Juster kwam Skielge al in het nijs om met help van DNA-onderzoek het mysterie van een onspielde skonk uit 1980 oplost waard. Skielge had in 2010 het DNA-materiaal van alle onspielde lichaamsresten al onderzoek laten. De politie had dat joerd op het Ameland dien. Wij zijn dus aan het inventariseren door heel Nederland hoeveel graven zijn er nog met onbekende mensen. En als we daar dan toestemming voor krijgen van de burgemeester te plaatsen, dan gaan we er opgraven om inderdaad materiaal van die restanten af te nemen. Dat de identiteit van de onspielde skonk efter helle koer wie een lokstreffer. Nevens de politie is de kans op nijsucces liets. Ook roepen wij altijd op nabestaanden van de familieleden die langdurig vermisten hebben. Dus mensen die al vermist zijn van ver voor 2010. Want toen is eigenlijk die database goed gaan draaien. Dat die nu ook nog DNA-materiaal afgeven. Zodat wij die profielen ook in die database kunnen stoppen. En dan heb je dus ook de mogelijkheid dat er een match komt. Dat er ergens een onbekend iemand ligt waar een DNA-profiel van gemaakt is. De lichaams binnen van de media na het onderzoek weer op een nij begroeven. Mocht het DNA-materiaal in Nederland geen match opleveren, dan wordt het profiel ook onbeen on oorlam.